Jan Boelen van Hudde Griep is wereldkampioen allround geworden bij het WK Masters racerijden in Insel in de categorie 80+. Een geweldig moment. Ja, dat is wel bijzonder, want dat heb je nog niet eerder meegemaakt. Het is de eerste keer dat ik wereldkampioen ben. En ik moet zeggen, ja, er is dan heel veel belangstelling. Ik had dat op Facebook gezet, nou daar heb ik, geloof ik, zoiets van 120 reacties op gehad. En mensen die langskomen en zo. Maar ik had op een gegeven moment ook zoiets van, nou is het mooi geweest en dan moet ik weer gewoon verder. Het kampioenschap kwam aan op de 3 kilometer tjen de Noor Magnaar Langvik. Op voorhand had Boelen al een plan. Hij wist dat zijn concurrent wij de wedstrijd versnellen zou en besloot om dan net met hem mee te gaan. Ik wist dat ik vaak in de laatste ronde van de 3 kilometer dat ik dan nog kon versnellen. En ik denk als hij dan aangaat, dan is hij die laatste ronde is hij behoorlijk moe. Dus er zit voor hem geen versnelling in. Nou, dan haal ik dat wel weer in. Nou, zo is het in feite gebeurd. Een ronde voor het einde, het was wel extreem hoor, want een ronde voor het einde had hij nog 5 seconden voorsprong op mij. En op de streep was ik was eerder op de streep dan hij. Dus ik heb ongeveer in de laatste ronde heb ik meer dan 5 seconden ingehaald. Maar ja, ik had een plan en ik heb dat plan precies zo uitgevoerd en dat klopte precies dit keer. Boelen hoopt het nog vaker mee aan te kennen aan internationale wedstrijden. Want hij vindt het ook altijd heel gezellig met alle deelnemers. In de ren van de jaren binnen het ook vreun worden en dat vindt er echt tegenwichtig. Afgelopen weekend was het belangrijk voor mij om te winnen. Maar zodra ik over de streep kom, dan zoek ik mijn tegenstander op en dan slaan we de armen over elkaar heen. En dan heb je weer een heel ander gevoel. En dat was in Innsbruck was het ook zo, daar was ik de verliezer. En direct na afloop van mijn race ben ik naar hem toe gegaan, gefeliciteerd. En ja, dan is dat andere gevoel weer, komt dan weer boven. Ik moet altijd denken aan mijn kleinzoon toen hij 8 jaar was. Toen zaten we hier bij deze tafel, hij met zijn zusje en ik met z'n drieën. En toen zouden we een spelletje Monopoly doen. En toen zei hij tegen mij, opa, als je een spelletje doet, gaat het er niet alleen om te winnen, maar het gaat er ook om dat je tegen je verlies kunt. Nou, daar moet ik heel vaak aan denken. Ja, trek bij. Precies. Ja. Ja. En plezier in wat je doet. Precies. Dat is de basis, plezier. Zodra ik er geen plezier meer aan heb, dan stop ik ermee.